Soulsation B-Beats, online cijfer, mei 2016. Hier komt een zware inspiratie, vette, zware, emotionele beat. De tijd passeert, de tijd passeert, de tijd passeert, de tijd passeert. De tijd passeert, stof en rempels, lijkt de groeven en de plot. Het vloeit ons allemaal minder, de waarheid werd complexer, maar toch is het simpel. Met mijn cynische zonnebrillen en mijn lach die bluft glimmen. Maar vanuit een afstand zie ik dat het bos afbrandt. En de stoker met al haar zoon, de lust op je watertand. Zonder met die druppels te blust, was een kasteel afmaakt. En ik stond aan de kant, de lui of mijn auto op kom af. Ermee te maken, zelfs de klaan of wat, dat hier beklaagzaam. Dat kinderen daar geschreven, omdat ik weer al dagen dat de laatste was. Afscheidsbrief van de nihilist, ben er in de apocalyps. Alles is nu leven moment, want volgende roosje bestaat misschien niet. Kom de laag voor en me ziet als een pessimist. Ik zie positief, like zero, dromen en verslaven, like hero. Ik verbrand me op namens en dicht bij ons op die begin, like Nero. Want me zoekt toch naar rechtvaardigheid, is juist like van Calimero. Ik wil niet meelopen, wanneer ik zelfs mijn eigen was soms kwits in. Maar blijf zitten in de zetel door het kijken op dat buiten reed. Nee, dat kan niet voor missen. Trek me kleert, het voelt me gezien. Doordat het water tegen mijn lichaam spettert, klopt rap naar binnen omdat het klettert. De bliksem zelfs de vuurwerken had me schrik en mijn prille kindertit. Zegt er veel over wie dat ik zin. Blijf geschreven, hij hoest ik wat overdreven, like tovenaar, hak je emoties brengt. De shadow zitten verdoofd mag je. Toen aan tastbare moet hij misschien en een ander zijn ogen zien. En mijn opkomend debuut al klap me over droom en nu ze verloren dit. Zonder guide, pure woord, promotie als de regels vol met poëzie. Geen gebakken lucht, ik hologram van een stapel pannenkool. Mijn hartenkletser zet je maagdelijk als je laatst van achterpoop. Nee, een mopje voor de deel van kleine Sanders fans af te schop. Let up, ik zin op drift eruit, ik kritieken op de middelmaat. Want ik zin er Nemo, je weet het al, verzee is voor vele jaar net het ook. Want je weet het toch, rond conformisme zet ik mijn prikkeldraad. Want check die stoere praat, best dat ben hebben mijn auto staat. Check niet voordat de oer te gaan, 30 jaar, ik zie het braaf vertrouwd, leggen dat ik het in het begin zijn. Cynisme is mijn rechtlijn, we stampen me niet als een hypocriet voor een juist in de spriekelkit. Een katje giet aan de denkwissen van de meerderheid. Dat is hier gemenst om worden oliedom gesloten tot de horizon. Ik spreek vele talen in belangen en geen polyglot. Ik heb het over connecteren met iedereen die dit dodelijk zot. Ik krijg me tot de gewoon de zon, de aarde en de planeet. Het is beschenen, de wanhoop spreken en krijg mijn eigen tegen. Met je been zal ik de rest, als de uitweg niet meer ween. Want we zijn al één, dus ook met te vele dulmen aan mijn eigen bezeerd. We zijn al één, dat is het laatste dat ik zeg voor dat de beat hokken. Ik zie het schoon van mezelf, met mijn lange cijferteksten. Soulsation nummer 6, er weer verder aan mijn nummers werken. Soulsation nummer 6. Soulsation nummer 6, er weer verder aan mijn nummers werken. We zijn al één, alles is één, alles is één. De beat hokken. De beat hokken. Snap, weet ik het, weet ik het, dit passeert. Nooit zal zijn, snap, ik weet het, snap, heb schon die Beats,